Hi, we zijn weer op pad in Limburg en deze keer doen we een wandeling in Husse-Zolder, de Meilandwandeling. Kom je mee? Ik ben al een paar keer voorbij het kasteel van Meiland gereden, maar wist eigenlijk niet dat er achter dat domein zo'n prachtige wandeling lag. We vertrekken aan het kasteel zelf, waar het makkelijk parkeren is, en al snel wandelen we langs de visvijver de natuur in, op zoek naar de rode driehoekjes. Eenmaal op pad duiken we het bos in, een sprookjesachtig stukje met varens, een kabbelende beek en van die smalle paadjes die het extra gezellig maken. Even later wandelen we over een brede grindweg richting Heusden, tot aan het treinspoor. En daar begint misschien wel het mooiste stukje van de wandeling, het lange vlonderpad dat je dwars door het moerassige bos leidt. Na dit mooie stukje kom je even door een aantal woonwijken, maar niet voor lang, want al snel volg je opnieuw de Mangelbeek met zijn kronkelend water en groene oevers, helemaal terug tot naar het kasteel van Meiland. Een wandeling van ongeveer 10 kilometer, heel afwisselend, rustig en ideaal om even helemaal te onthaasten.